212. Available 1 unit for assignment, holding a run number 30 Broad Street. Welkom bij Pieter P. de Nuivere Friesk. Het serieuze programma dat ontmaskert, waskogert, choqueert, misinterpreteert, pretendeert en nog wat van zulke nuivere dure scrabble werden. Goeiemiddag, alles en heren. Deze middag schenken we aandacht aan de oerbekende strafzaak van Johannes Flutstra uit Tjerkste Geeste Wierenwaard en zijn scotiaire videoman. Een zaak die een soort vragen oproept en al een soort mensen millennia lang waren had. Dus klauw je hem in de baan vast, sinds de bingo-joen in de dorpshuis het maar verskiert maar gauw aan en geven we vanmiddag in als we een antwoord vinden op de zaak Johannes en de scotiaire videoman. We beginnen ons verhaal in het liedste plakje Tjerkster Geestra Wierenwaard. In het oud Frieske dorp wordt de nu 19-jarige Johannes grootgebracht. Johannes Flutstra wint hier al zijn heel leven. Doordat hij in zijn jeugd een kwartier verslaafd was is om een ammoniak te snuiven, komt Johannes uit de dag wel eens oer als een wat nuiver kereltje. Maar zo nu en dan had er ik wel eens een goede dag en valt het al een keer best aan. Johannes had een soort hobby's. Zoals het spelen op zijn gitaar en alleen nog pingpongen. Maar zijn allergrootste passie ben een videoband. Als zijn hele leven gaat het er allerlei aan de videoband. Hij ruilt alleen deze vaak ik met zijn vriend. Achterwel, een deegewone jongen. Een deegewone familie. Die mij en door in een volslaan gewoon dorpje. We schreeuwen vrijdag 22 december 2014. De tijd is 3 kwartier royaal betwaan. Ja. Johannes zit dan in de klas, op het indoctrinatiecollege te Pjukkerveen. Jongens, dit kent dan net. Die middags, als Johannes klaar is met de lessen, En de allerbeste jongens. rent hij rap naar het fietsenhal. Daar zit hij videobanden rijden, met zijn 2 beste kameraden. Het gaat hier om Siebe Sapstra en Ebele Bats. Siebe Sapstra had in het verleden te jaren met Johannes gewoon ammoniak snuiven, als je zegt. Ebele Bats. Geen Santje Boetelaarske talen draaien, zoals het Braziliaans, Australisch, Zeelands, Nieuw-Zeelands en het Hollands. Die middags wisselen ze verskaat de videobanden nu. Moest die net halen? Dan gaan ze naar een skofje praat en oude hoer te hebben, alle 3 op hoer zo. Maar, nadat Johannes thuis komt en zijn favoriete videobaan begint wil, komt hij erachter dat er 4 seconden film over zijn favoriete film in een naam is. Johannes wordt je terug poer rappen lul en belt de politie op om ongifte te doen. Ja. Oké. Hey. Hey, verduid joh. Videoman. De polities nemen de zaak heel op en gaan voor op ziek naar de locatie dat het Siebe verblijft. Na een anonieme tip van Flitter blijkt hij bij zijn bed in de tuin te steken. Dat er stiekem ammoniakstieters nu.
Zie je zorgt dat de politie er aankomt en we het oppakken. En met mij komen naar het politiebureau. Zest maar weer. Dat een oprecht jippe vreunskip. Jongens. Zo zeggen we maar weer. Dat een oprecht jippe vreunskip samen van het 1 oktober moment oorwezen kan. Johannes Flutstra dacht dat zijn beste kameraad te vertrouwen weer. Maar, zo blijkt maar weer eens. Je videoboon aan een oor uitlenen. Het is er in deze crisis net meer bij. Nou, dat zie je wel pakt weer. Water mij nam naar het politiebureau hier achter me. Hier staan we grondig verheer te wachten door een van de beruchtste rechercheteams uit Friesland. Zie je bij? We door de Nationaal Friese Politie 3 dagen achter een oor uit. Jere, daar was het niet, met zeker. Ze zijn er op baan om erachter te komen wat hij de videobaan van Johannes casseren had. Op nog even. Die wil in de gaten. Rot even op, jongen. Ik had er helemaal niks met de meidje. Lekker gaten. Die hè? Nee, Zie je me. daar haast het door. De polities loeken dan ik alles uit de Ja, kast. dat is het door zo'n story. Zie je bij om het praten te krijgen. Dat is de enige die dat ding honger had. Jere. Of moest je wat van haar, jongen? Nadat de politie een flesje ammoniak uit de kast helpt, zie je het niet meer. Moest je wat van haar, jongen? Zie je bij mij even een snuifje nemen uit het flesje. Je en hij begint zie je bij als een mal te praten. Gewoon bewijs. Beste spot, jongen. Lijkt gewoon bewijs. Vertelt aan de agenten het plak dat klinkend bewijs lijkt. Dit zie je bij zijn onschuld bewijs. Oh, mooi. Ja, jongen. Mooi, jongen. Oh, vanuit. Ja, jongen. Dat is ook goed, jongen. Niks aan de hand. Het bewijs blijkt het verstappen te wijzen in skanten met een meer wel. Daar aangegaan vindt de politie op aanwijzing van Siebe een koffertje. In het koffertje vindt de politie een mysterieuze brief. Na uitvoerige analyse van de politie blijkt daarin te staan: Siebe had het net dingen. Nadat de politie dit stuk bewijs jongen had, kan ze Siebe net langer vasthouden. Maar dan ja, zie je bij een oor dat Ebele Bats juist een fietsjatten had van een oude bebbe. Ebele, die heb ik nog een fietsje hadden. Ebele, ja. De politie dit jaar gaan ze voeten dadelijk op paard om Ebele Bats op te pakken. Ebele Bats wordt door middel van heegstaande sonarapparatuur vlak bij Klaai en Waard lokaliseren. Waaruit de politie hem in de boeien slacht. Nadat de politie hem met de beschuldiging confronteren van de videobaan en de fiets, jouw Ebele Bats voort daar dat hij de fiets jatten had. Maar zei daarna voort dat hij helemaal niet weet van de videobaan. Had dat ook nog weer? Chill, jongens. De politie staken daar op hun onderzoek, bij gebrek aan een bewijs, en gingen daar op de kroeg in met Ebele. En Johannes, dat op de dag van Jood, werd Johannes nog hield hij het net water met zijn videobaan omklooien zitten had. En zo jullie, beste mensen, dat niet is wat het lijkt. Hij ook een tip over deze zaak.
Fax dan je tip naar het onderstaande nummer. Oont de volgende keer bij Pieter P. de Nuivere Fries. Het serieuze programma dat anticipeert, choqueert, jongleert, bonkeveert en nog wat van die nuivere jaren scrabben worden. Zeg de volgende keer weer, dan ga je altijd een Walibi Flevo.